Ik verzeker u dat ons uw gastvrijheid en vriendschap hoog op prijs stelt. En indien mijn onderneming bij Dingaan slaagt, is ik van plan om u weer te bezoeken. Misschien kan ons elkaar tot nut wees als ons aanstaat. Het is niet ons plan om ons van die wereld af te stellen. Daar leidt ons pad naar die buitenland. Naar die handel van die landen over zee. En naar voorspoed en onafhankelijkheid. Meneer, ik hoop u zal niet al te zeer op Dingaanse woorden vertrouwen. En dat u op uw hoede zal wezen, zolang als u in zijn land vertoeft. Dank u, meneer de Gaar. Maar ons zal voor ons veiligheid kan zorgen. Ik vraag aan boeren om die kaffers te verstaan. Niet waar, weer? Jammer net dat ik niet een goede tolk bij mij heb. Waarom neem je niet van Halstad niet? Hij praat die Zulu-taal tussen de kaffer zelf. Als hij gewillig is, zou ik hem graag staan nemen. Hé daar, Halstad! Kom hier, meneer, die wil jou zien. Ik word direct vandaag naar Dingaanse kraal. En zou bijna blij wees om jou als tolk met ons samen te nemen. Met plezier, ik zal samen gaan. Dank je, Halstad. Elke dag in hierdie prachtige land zo vreedzaam kon wees soos vanmorgen, dan zou ik die moed hebben om te hoop op een rechtmatige loon van al mijn werk. Maar daar die skurwe klipkoppie herinner mij voortdurend aan die vruchteloosheid van al mijn pogingen. Als ik denk aan die verschrikkingen wat mijn oor in die afgelopen paar dagen moest aanschouwen. U weet dat Dingaan koning van de Zulus geworden heeft door zijn broer Chaka te vermoorden. En hij heeft van die tijd af zijn volk regeerd op diezelfde vrede wijze als zijn broer voor hem. Kan dat dan genade of redding weer zo'n monster? Ik denk niet aan hem niet, maar aan die arme volk wat onder zijn vrede tirannie gebukt gaan. Wanneer hulle buiten zijn bereik is, lijken hulle zo oprecht en gelukkig. Wie kan dan beweren dat daar geen goed in hulle skuil niet? Vrees en bijgeloof regeer oor hulle leven. Bijgeloof. Bijgeloof. Dit is wat ons hier moet vernietigen. Alleen, dan zal ons boodschap toegang vinden tot die hart van die heidens. Hup!